ik zal van boven beginnen, dat is misschien wel goed. Het afbreken gaat redelijk snel. Zou ze het ook weer zo snel op kunnen bouwen? Ik wel. Ja, ik mag niet hard werken. Zet hem maar onder, Pieter. Ik thuis al leven en komt er wel weer een nieuw huisje. Ik maak de beuren daar maar bezig. Wat? Ja, maar waarom ging je met een overrijden? Alles was steeds even, alles was steeds even. Hey. Ja! Ja, ik ben van je bij die hadden net zo vaak. Kom maar. Hey. Hey. Bij maken. Ja, ze kennen. Kom maar. Hey. Altijd een stekje maar tegen, dat brengt maar één stek bij. Ah, die hebben we volle vaker niet meer. Allee, dan wordt niet vast. Ja. Nou, dan kun je niks. Ja, dat is niet. Ja, Dit is letterlijk, hè? Als één schaap over de dam is. Hè? Dit is